Zijn koeltorens nu misschien toch weer een optie bij de bouw van de nieuwe kerncentrales? Nieuwe onderzoeken zouden aantonen dat het niet zonder kan, maar de provincie wil daar niets van weten. En verder vandaag. Er is meer duidelijk over de nieuwe Deltaweg. En in het ADAZ kunnen ze nu nog beter opereren. Goedenavond. Officieel staat de plek waar Nederland nieuwe kerncentrales wil bouwen nog niet vast. Maar alles wijst erop dat ze in Zeeland zullen komen. De provincie staat daarvoor open, maar heeft samen met inwoners en belangengroepen wel een aantal voorwaarden gesteld. En een van die voorwaarden is dat er geen centrales met 200 meter hoge koeltorens komen. Maar misschien zijn die nu toch weer opnieuw in beeld, blijkt uit onderzoek van Follow the Money. Nadat Zeeland in beeld kwam als locatie voor nieuwe kerncentrales, klonk de roep vanuit de provincie om de kansen en voorwaarden in kaart te brengen. Samen met onder andere 100 bewoners uit Borselen kwam er een voorwaardenpakket. De provincie stelt duidelijke grenzen aan de eventuele komst van nieuwe kerncentrales in Zeeland en is hoopvol. Ik kan me niet voorstellen dat het Rijk dit soort zaken niet serieus neemt en denkt dit zonder de omgeving te kunnen doen. En dan had gedeputeerde debat het onder andere over koeltorens. Die zijn een no-go, onbespreekbaar. Dat maakte hij vorig jaar nog maar eens duidelijk in Provinciale Staten. Voorzitter, hoe moet het duidelijker zijn dan hoe het nu in de voorwaarden staat? Ik bedoel, die voorwaarden is het handelingskader wat PS vastlegt en waar wij ons aan dienen te houden. En daar staat gewoon in geen koeltorens. Hoe meer moet het zijn? Punt. Maar vandaag bleek uit een publicatie van onderzoeksjournalisten van Follow the Money dat nieuwe kerncentrales misschien niet zonder koeltorens kunnen. De slechte staat van de Westerschelde en klimaatverandering zijn daarvan de oorzaak. Want koelwater dat uit de Westerschelde komt en opgewarmd weer teruggestort wordt, moet aan voorwaarden voldoen. En volgens Follow the Money zijn er diverse rapporten die stellen dat in de toekomst aan die voorwaarden niet voldaan kan worden. Dus dat er toch koeltorens nodig zijn. In Terneuzen, dat ook in beeld is voor nieuwe kerncentrales, loopt men niet warm voor dat scenario. Nou, dan zeg ik in ieder geval, dat gaan we niet doen. Maar daar ben ik niet alleen in. Dan zal ik mijn college, de raad moeten consulteren. En dan wachten we dat verder even af. Vanuit provincie Zeeland komt alleen een schriftelijke reactie en de verantwoordelijkheid wordt doorgeschoven naar het ministerie van Klimaat en Groene Groei. En die wachten de resultaten van nieuwe onderzoeken weer af. Pas daarna moet blijken of de no-go vanuit Zeeland echt zo hard is als tot nu toe wordt gedacht. In het havengebied van Terneuzen zijn afgelopen maandag drones gezien. Dat zegt chemiebedrijf Dow en havenbedrijf North Seaport. Het vliegen met drones boven het havengebied is strikt verboden vanwege de veiligheid. Het havenbedrijf heeft de politie ingelicht. Het is al de tweede melding van drones in Zeeland in korte tijd. Vorige week zag de kustwacht drones en dat gebeurde bij Oostkapelle. Ziekenhuis ADAZ in Goes heeft een nieuwe hybride operatiekamer. Artsen kunnen vanaf nu tijdens de operatie live röntgenopname en 3D-beelden maken. Ja, fantastisch. We kunnen echt hele mooie beeldjes maken van de behandelingen die we doen. Dus dat werkt heel erg prettig. En je merkt ook echt dat je daardoor nog preciezer kunt opereren en ook de nieuwe technieken kunt toepassen die er zijn. Volgens het ziekenhuis zorgt de nieuwe manier van werken voor kortere operatietijden, minder röntgenstraling voor de patiënten en kunnen artsen nog nauwkeuriger werken. Duizenden kinderen zijn jaarlijks betrokken bij een fietsongeluk en bovendien bewegen kinderen te weinig. En daarom start er in Veren nu een landelijke proef. Heel veel kinderen gaan minder bewegen, maar er komen ook meer auto's in schoolzones. Dat maakt het gevaarlijker. Het is voor kinderen ook makkelijker om eigenlijk terwijl ze fietsen te leren hoe ze met het verkeer omgaan. En zo ontstond het idee voor een zogenoemde fietsbus. De routes en de haltes staan in een app en kinderen kunnen dan naar een halte komen om vervolgens in een groepje met een begeleider naar school te fietsen. Maar of die kinderen dat ook echt vaker gaan doen? Misschien. Ja, eigenlijk moet ik elke dag fietsen. Nee, niet elke dag, nee. Mocht de proef toch een succes worden, dan wordt die fietsbus misschien wel op meer plekken in Nederland ingevoerd. Nieuwe viaducten, gescheiden rijbanen en een vrijliggend fietspad. De Deltaweg, de weg tussen Goes en Zierikzee, gaat op de schop. De veiligheid en de doorstroming van het verkeer moet namelijk beter. Maar dorpsraden en omwonenden zijn kritisch. Wat vindt u van de plannen?
Nou, balen. Hoezo? Nou, wij wonen hier en als je dan... nu kijken we zo over een veld en dadelijk kijken we tegen een weg. Dus wij vinden het niet zo heel leuk. Goes gisteravond. Op een bijeenkomst presenteert de provincie het voorlopige ontwerp voor de Deltaweg. Heeft u ermee te maken met die weg? Nou, mijn dochter. Ja? Wordt het er veiliger op, denkt u? Ik denk het wel. De Deltaweg of N256 verbindt Goes met Zierikzee. Het stuk dat wordt aangepast loopt van de kruising tussen Goes en Sir Hendrikskinderen tot de Oost-Westweg, de N255 op Noord-Beveland. De Deltaweg wordt steeds drukker en is bovendien een gevaarlijke weg. Daarom komen er viaducten, beter gescheiden rijbanen en een vrijliggend fietspad. Kritiek is er ook. Zo verdwijnt in het plan een fietstunnel bij Goes. Die tunnel ligt er al 50 jaar, die voldoet om het zo maar te zeggen. Zorgt voor een veilige doorstroming van de fietsers. En die tunnel gaat verdwijnen en daarvoor in de plaats komen een oversteken en een aantal kruisingen waarbij het verkeer, waarbij de fietsers kruisen met de auto's. En dat vinden wij heel bezwaarlijk. Daarom vindt de dorpsraad dat de fietstunnel moet blijven. Dus alle opmerkingen en suggesties zijn welkom, ook als het gaat om die fietsveiligheid. Dus als er goede suggesties zijn, waaronder deze, dan wil ik die zeker meenemen richting een definitief ontwerp. Om te kijken, veranderen we iets of niet. Op 12 december nemen Provinciale Staten een besluit over het voorlopige ontwerp. Als alles volgens plan verloopt, is de weg in 2033 klaar. Straks in deze uitzending, wie is toch eigenlijk Din Soela? De man die mede verantwoordelijk is voor de zegetocht bij voetbalclub Hoek. Straks een portret, maar eerst ander nieuws van vandaag. Op de N61 bij Hoek heeft vanochtend een vrachtwagen in brand gestaan. Na een half uur had de brandweer het vuur onder controle. Er is niemand gewond geraakt. De weg was gedeeltelijk afgesloten tijdens het blussen van de brand. Cor Fonse is overleden. De kreeftenman lag met zijn boot de Lucky Lobster jarenlang in Breskens, Ierseke en Stavenisse. Regisseur Els Remijn legde zijn leven op de boot vast in de documentaire Lucky Lobster, waarin al snel duidelijk werd dat Cor geen normale man is. Kort voordat hij overleed kwam Fonse erachter dat hij kanker had. Zijn laatste week bracht hij door in een hospice in Zierikzee. Cor Fonse is 70 jaar geworden. Hoek is dit seizoen de verrassing van het Nederlandse amateurvoetbal. De club doet bovenin mee in de tweede divisie, mede dankzij Din Soela. Soela is de clubtopscorer en dat terwijl de spits uit België tot nu toe eigenlijk vooral invaller was. De 27-jarige Soela meldde zich deze zomer na een jarenlange profcarrière bij Hoek, waar hij nu vecht voor een tweede kans. Dan is dit een kans. Din Soela doet het! Din Soela doet het, want het mag doorgaan van Kevin Puts. Het verlengen van hem en het doelpunt natuurlijk weer van Din Soela. Hij slaat dus toch weer toe. Ik heb dus in mijn 2 jaar in Polen, dus het voorbije jaar was dat mijn tweede seizoen. Daar heb ik eigenlijk, ben ik niet tot spelen toegekomen door een ernstige blessure. Dus ik heb eigenlijk een seizoen niet gespeeld. Dus het was eigenlijk nodig voor mij om met mezelf terug in de kijker te spelen. Misschien een stapje achteruit en dan hopende van hier om terug een stap vooruit te kunnen maken. All it takes is one shot and I ain't gonna let it go. Ik moet wel zeggen, zeker het 3 keer trainen is voor mij toch wel een hele aanpassing. Ik ben het natuurlijk gewoon om altijd in de ochtend te trainen en dan 5, 6 keer per week plus wedstrijd. Dus ik moet me wel extra bezighouden. Ik heb eigenlijk een beetje geen keus, omdat ik zelf heb besloten om niet daarnaast te gaan werken. Ik heb niets anders gekend eigenlijk mijn voorbije 10 jaar, dus sinds mijn 16e eigenlijk prof geweest. En ik wil die lijn natuurlijk verder trekken. Als ik zou beslissen om te gaan werken, voelt het voor mij persoonlijk als een beetje half opgeven. En ja, ik wil er 100% alles aan doen om terug dat niveau te bereiken. En dan zegt Gerard de Nooijer dat hij wil wisselen, nog voordat die penalty wordt genomen. Din Soela komt het veld in, maar Soela gaat gelijk achter de bal staan om die penalty dan ook te nemen. Eerlijk gezegd vond ik het zelf makkelijker als anders misschien. Je kunt eigenlijk niets verkeerd doen. Als je scoort, ja goed, prima, het is een penalty. Als je mist, ja, hij is net in het veld. En in de eerste seconden dat hij in het veld staat, is Din Soela dus trefzeker. Hoeveel vertrouwen heb je op dit moment eigenlijk? Veel, maar ik ben er ook van bewust dat ik nog absoluut niet 100% de Din ben
die ik moet zijn of die ik was. Daar ben ik nog naartoe aan het werken. Ik denk dat ik nu misschien op 60% van mijn kunnen ben. En dat ik zeker op fysiek vlak nog veel beter kan. De allerbeste voetbalamateurclub van Nederland komt sinds dit weekend uit Zeeland. Ja, iedereen spreekt hier over de beste amateurreeks. Ik haat het als het dat wordt benoemd. Ik wil nog steeds in mijn hoofd prof blijven. En ook al is het misschien de hoogste amateurreeks, ik denk hoe wij als Hoek nu momenteel dit seizoen spelen, is echt profniveau waardig. En dan is daar Din Sula. Staat amper 2 minuten in het veld. Het is te hopen voor Hoek dat Din Sula fit blijft, want die andere topper, Steve Schalkwijk, die ligt er de rest van het seizoen uit met een zware knieblessure. Nou, er vielen vandaag veel buien. Het was waterkoud ook deze woensdag. Later vanavond dan trekt de laatste bui gelukkig weg en wordt het droog met opklaringen. Morgen dan enkele winterse buien mogelijk. Het is vrij koud, niet al te veel wind. Vrijdag beginnen we dan met mist, verder af en toe zon. En dan is het droog. Het wordt dan 5 à 6 graden. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie woensdagavond en natuurlijk heel graag tot morgen.